Ja, als het dan toch niet in Polen gehouden wordt, dan ben ik erg blij dat het in Nieuwe Tialf is. Want Polen vond je leuk omdat het buiten zou zijn? Ja, nee, zeker. Ik hou van buitenschaatsen en dat is toch waar de sport vandaan komt. En als het dan ook nog een beetje wind is met sneeuw, dan is het toch vechten tegen de elementen. En dat is eigenlijk wel waar schaatsen voor bedoeld is. Maar goed, wat ik al zei, weet je, als het dan toch ergens anders moet en in het Nieuwe Tialf gehouden kan worden, is het natuurlijk fantastisch. En zo denken ze er op Tialf, ik hoor. Sneu voor de Polen, maar dan maar naar Tialf. We waren al een beetje somber dit jaar dat we een nieuw Tialf hadden en geen grote wedstrijden. Maar gelukkig kunnen wij in het begin van januari hier het EK krijgen. Nou, we zijn heel erg blij daarmee. Wanneer jij het, Johet? Wij hoorden het van het weekend. Wij hadden eigenlijk al de dagen ervoor het gerucht gehoord dat men twijfelde over Warschau. Dat is nooit leuk als een collega van je het niet georganiseerd krijgt. Maar als het dan toch ergens naartoe moet, dan graag hier naartoe. Dan is de vraag of Tialf het wel redt. Warschau hier 3 jaar de tijd voor de tarering. Dat slagen net. Nou, het Tialf 3-1. Ja, maar wij hebben 3 jaar het hele stadion gedaan. Hè? Dus in die 3 maanden krijgen we dit ook nog wel voor elkaar. Ja, Wat is er van nedig? Wij moeten eerst voor de open dag van 5 november alles klaar zien te krijgen. Wat u nu om zich heen ziet is dat het nog lang niet klaar is. Op 5 november gaan de deuren open en kan iedereen hier schaatsen. En wij zijn sowieso klaar voor 19 en 11 december voor de eerste World Cup hier in Tialf. Dus als we 19 en 11 december halen, dan halen we zeker de eerste week van januari. Ik kies Master Boomsmaster dat zitten. Zijn werk in het vernijde Tialf weer makkelijker worden. Ik denk dat het mooier wordt en makkelijker wordt. Maar ja, er zitten zoveel knoppen en regelknopjes aan en dat moeten we eerst even beginnen. Maar goed, als we een paar weken verder binnen, dan hebben we dat wel in de macht. Ja, want het moet natuurlijk kampioen zien worden, hè? Ja, vanzelfs. Laat in die hand. Ja, dus je moet wat op het spel staan en we weten dat we goed eerst kunnen meidje. En we beginnen gewoon zoals we altijd beginnen. En dat is onze basis. En vanuit dat punt kunnen we redelijk snel schakelen naar een hoger level hier. En ja, onze referentie bent toch de rieders die het moeten doen. En de contacten daarmee zijn gewoon hartstikke goed. Dus we krijgen gauw te jaren dat het wel of net goed is. Is er dan heel geen punt van zwaar? Nou, Ian dan. De spanning is, krijgen we er een super feestje van gemaakt. Dus wat doen we nu extra ten opzichte van een normale schaatswedstrijd en verleiden we een hoop mensen om hier te komen kijken. Ik denk dat sowieso wel mensen willen komen kijken in het nieuwe stadion. Maar als ze ook nog komen kijken voor deze nieuwe formule, nou, dan hebben we het goed voor elkaar. En heb je al een idee van hoe je die mensen, die feestvierders hier krijgen zullen? Nee, ik heb wel zelf ideeën, maar ik denk dat het beter is dat we met elkaar ideeën hebben. Ja, vanavond zijn de eerste gesprekken, in ieder geval met Tialf. En de komende week zal dat doorgaan.